Vaak krijg ik het verwijt dat mensen teleurgesteld in me zijn, dat ze niet hadden verwacht dat ik bepaalde meningen zou hebben, of dat ze gehoopt hadden op ander gedrag, namelijk dat ik altijd precies zal zeggen wat zij graag willen horen. Ik kan en wil daar niet aan voldoen. Voor een groot aantal mensen is het toch nooit goed. Dagelijks communiceer ik met veel mensen. Ik voer gesprekken, ik beantwoord reacties en ik neem beslissingen. Overal heb je haters, maar die negeer, kleineer en schoffeer ik met veel plezier. Ik voel daar geen enkele negatieve emotie bij. Je hebt ook mensen die je hoog hebt zitten. Dan wordt het emotioneel wat lastiger. Bijvoorbeeld YouTubers die je leuk vindt. Je kijkt hun video's, je reageert en je abonneert. Misschien komt het zelfs wel tot contact als hij of zij jouw reacties ook waardeert. Totdat ze ontdekken dat je ook negatieve kanten hebt of meningen uit waar zij niet achter staan. Dat kan een afknapper zijn. De meeste mensen roeien met de stroom mee door te kiezen voor de politiek correcte weg. Ze blijven oppervlakkig, geven sociaal wenselijke antwoorden en spreken bij moeilijke onderwerpen de drogredenen uit die de meerderheid accepteert. De omgeving denkt dan dat het fatsoenlijke mensen zijn. Ze lijken immers te denken als de rest van de sociale omgeving. In werkelijkheid zijn ze echter schijnheilig. Ze sluimen bij degene die hen verder kunnen helpen, maar de rest wordt buitengesloten, uitgescholden en gedemoniseerd. Kunnen ze niet meer van je profiteren, dan steken ze ook jou een mes in de rug. Voor mij werkt het totaal anders. Ik zeg waar het op staat, wie je ook bent. Ik ben niet bang om meningen te geven die niet populair zijn. Veel mensen redeneren echter, slechte mening, dus slecht mens. Ook hier is de werkelijkheid precies andersom. Politieke meningen en sociale omgang kan ik namelijk heel goed scheiden. Het feit dat ik het niet met je eens ben, betekent niet dat ik je niet meer als mens kan zien. Ik behandel mensen zoals ze mij behandelen. Gedrag is voor mij leidend, niet een mening, vooroordeel of vriendjespolitiek. Wel zo eerlijk en consequent. Mensen voelen zich vaak snel aangevallen. Dat stelt me eerlijk gezegd wel voor een dilemma. Stel dat ik kritiek heb, moet ik mijn mening dan voor me houden? Moet ik bij elke zin die ik zeg gaan nadenken van hoe mensen erop gaan reageren? Moet ik elk scenario doorspitten om ervoor te zorgen dat niemand zich rot voelt? En stel dat ik dat doe, kan ik dan voorkomen dat mensen zich teleurgesteld gaan voelen? Nee, iedereen is verantwoordelijk voor zijn eigen interpretatie. Communicatie gebeurt altijd met een reden, intentie en context. Stel dat iemand openlijk klaagt dat iemand waar je leuk contact mee hebt hem genaaid heeft. Het veiligste is om mijn vriend vol op het orgel te verdedigen. Maar ik kan ook het idee hebben dat de klacht zo overdreven is dat een sarcastische opmerking beter past. Of ik ben van mening dat als hij de vriendschap zo kloten vindt, hij beter kan stoppen. Misschien ben ik het een andere keer wel met hem eens en dat kan ik dan op verschillende manieren duidelijk maken. Of ik wil advies geven zonder die vriend erbij te betrekken. Ik heb het altijd heel naar gevonden dat ik geitenwolle sokken moet gaan aantrekken en bij het formuleren van reacties blijkbaar al rekening moet houden met hoe mensen die mij zogenaamd mogen gaan reageren. Zelfs als ik het niet direct tegen hem of haar zeg. Wees verstandig en heb niet meteen je oordeel klaar als ik iets zeg wat je niet begrijpt of vreemd vindt. Als je me dan zo hoog hebt zitten en al langer kent dan vandaag, dan weet je hoe ik in elkaar zit. Dan weet je hoe ik over bepaalde dingen denk. Dan weet je ook dat ik met reden bepaalde dingen zeg die voor jou tegenstrijdig kunnen lijken. Heb dan respect. Geef me het voordeel van de twijfel en ga ervan uit dat ik het niet kwaad bedoel. Meteen gaan liggen janken alsof ik je heb verraden enkel omdat ik iets zeg waar je van schrikt, is erg jammer en een vriend onwaardig. Hetzelfde gedrag merk ik ook bij de mensen die in eerste instantie op mij abonneren. Ik probeer mijn abonnees te leren kennen. Ik kijk op hun kanaal, ik geef reacties en als ik ze leuk vind, abonneer ik soms zelfs terug. Maar ik hoef maar één verkeerde mening te geven en ze zijn weg. Dat voelt voor mij erg vervelend, omdat ik mensen die ik leuk vind erg waardeer en hun meningen respecteer. Ook als het kinderen zijn. Zij zijn 100 keer meer waard dan haters. Ook in het dagelijks leven kom je dat soort mensen tegen. Je ontmoet iemand die je leuk vindt. Je hebt een fijn gesprek, totdat ze ontdekken dat je een mening hebt die hen niet aanstaat. Dan wordt al het contact opeens afgekapt. Verstandige mensen zijn in staat om hun gedrag kritisch te bekijken en goede feedback van anderen te gebruiken om zichzelf te verbeteren. Daarom kijk ik vaak wat anderen doen en hoe zo'n internetvriend dan reageert. Dan zie ik opeens andere mensen haatvideo's maken over hem, vol met scheldkanonades. Mensen die iemand echt verraden en schade berokkenen. Je zou denken dat die vriend hen dan laat vallen als een baksteen, aangezien hij dat ook al doet als ik een verkeerde mening geef. Maar wat blijkt dan? Die mensen krijgen geen preek dat hun vriend zo teleurgesteld is. Nee, ze krijgen gesprekken om het zogenaamd op te lossen. Die krijgen shout-outs en publiciteit. Die worden op een voetstuk gezet omdat ze zo sociaal zijn geweest. Ook bij de mensen die opeens niet meer op mij willen abonneren, merk ik dat.
Eén verkeerde mening van mij en ze laten mij vallen. Maar ondertussen abonneren ze net zo makkelijk op halve criminelen, pedofielen, randebielen en al die 13 in een dozijn kanalen met hun waardeloze inhoud. En ondertussen maar doen alsof ik fout zit. Echt smerig. Ik maakte me altijd druk als mensen die slim, aardig en sociaal leken zich zo makkelijk van me afkeerden. Ik dacht dat het aan mij ligt. Doe ik iets fout? Doe ik iets verkeerd? Totdat ik ontdekte dat mensen van anderen wel heel veel accepteren. Dat ze anderen wel heel veel gunnen. Zo aardig zijn ze blijkbaar niet als ze met 2 maten meten. Daarom zeg ik, als je me dan zo leuk, tof en intelligent vindt, dan moet je me helemaal accepteren zoals ik ben. Laat anders maar zitten. Dat scheelt mij ook weer een teleurstelling.